Nice, netjes. Beste was. Dankjewel. Was hij? Ja, er stond iets meer wind dan ik had gehoopt. Daardoor ging je een beetje slingeren over de weg. En ja, dan kan je natuurlijk niet trappen wat je wil. Dus ja, niet volle bak gegaan, maar nog steeds heel erg tevreden met het resultaat. Zeker over de 80 ben ik gegaan. Dus ja.